Ik heb heel erg mooi nieuws voor de vrienden van TV Oranje. Want dit jaar is het 10-jarig jubileum dat ik mag bestaan, jongens. Dat is een enorm, en daar gaan we een enorm groot feest van maken. Hippe de piep. Ja, nee, dat gaan we echt doen. Vertel. Er komt een nieuw album aan. Omtrent het 10-jarig bestaan van Bert Zwier als zanger. En dat wordt echt een heel mooi album met 12 nieuwe liedjes. En daar komt een bijlage bij met alle noordelijke artiesten van Nederland. Dat wil zeggen Lucas Egea, Burry, René Bekker, René Karts bedoel ik. En nog vele artiesten waar we nog een duet. En dat komt als bijlage bij het album. En dat gaan we presenteren in een hele grote feesttent op een industrieterrein in Groningen. Dat wordt een knalfeest. Het klinkt als Martini Plaza. Nee, nog groter. Echt, ik meen het serieus. Dus ik mag niet opscheppen. Maar ik weet zeker dat dit nog groter en mooier en gezelliger gaat worden als een Martini Plaza. Ik heb het al op een visslag gedaan. Ik heb het al op een zeekorter gedaan. Op een Friese, hoe heet zo'n Friese boot? Zo'n tjalk. Ja, zo'n Josjees, zo'n oude schuit. Maar ik heb het bijna overal al gedaan. Behalve dan in die mooie locatie in Groningen die nog groter is dan Martini Plaza. Ja, dat klopt. Dat heb jij weer een punt. Oké, maar nee, dat zou leuk zijn. We hebben eraan gedacht om een 10-jarig jubileum op de vismarkt te gaan doen. Maar dat gaat helaas niet lukken. Nee. Maar we gaan het op een industrieterrein waar alle faciliteiten... Je moet ook denken dat de mensen kunnen parkeren en toiletten en al dat soort dingen. Dat moet allemaal aanwezig zijn. In november 2017 komt het nieuwe album uit en daaromtrent gaan we een heel verschrikkelijk leuk feest bouwen.